komt naar Utah. Jawel, maar de jinnigste echte heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Nou, wat best heel. Ben ik Lausema. Ah, en do bist? Jure ook. Jure Hendrik Lausma. En je hebt hier wat te vertellen, Jurre. Wat is te vertellen? Ik heb mijn A-diploma. Mijn naam is Renske van der Waal. Ik woon hier nog niet zo heel lang. Ik woon hier 2 jaar. En dus ik kan het Fries inmiddels al wel verstaan, maar ik kan het nog niet spreken. En ik kom oorspronkelijk uit Zeeland. Oh, Ja, dat is een hele oren kant. ja. En van weer dan Arem? Ja, alles voor de liefde, hè? Ja? Ja, alles voor de liefde. Ja, En hij is al een Fries? Ja. Oké. Ja. Dus hij dat komt is- uit Zet. Hey, en is dat een leuke tip? Ik heb zeker een leuke tip. Op een gegeven moment is er hier in Arem, in het dorp, verderop, is er een winkeltje geopend met kinderkleding en zo. En ik dacht, misschien is het wel heel leuk, want zij maakt zoveel zelf, dat het wel de moeite is om een keer in binnen te kijken. Ja, dat is een grote passie. Heerlijk om te doen. Geeft me ook een stukje rust. Het is ontstaan uit hobby. Dus het is eigenlijk van mijn hobby mijn beroep gemaakt. Hoe is er zo bij kwam dan? Toen mijn zus kinderen kreeg, toen ben ik voor haar kinderen eigenlijk kleding gaan maken. En nou ja, toen ik zelf kinderen kreeg, heb ik dat doorgedaan over mijn eigen kinderen. En heel veel mensen waren er zo enthousiast over dat ik dacht, hier moet ik wat mee. En zo is het ontstaan. Ja. En dan een winkeltje in Arem. Ja, we woonden eerst in Woudsend, maar ja, dan had ik alleen een webwinkel. En toen moesten we gaan verhuizen. En toen kwamen we dit huis in Arem tegen waar het winkeltje erbij kon. Dus vandaar een winkeltje in Arem. Maar en hoe is dat dan? Het is natuurlijk net een heel druk dorp. Nee, het is niet heel druk. Dus het is ook niet zo dat mensen echt constant in en uitlopen en dat je heel veel hebt. Maar ja, dus komen we af en toe even een gezellig praatje maken en dan verkoop je ook wel wat. Het kwam vanuit een hobby. Wat Ja. is ervoor dan? Hiervoor ben ik eigenlijk thuisblijfmoeder geweest. Terwijl daarvoor was ik dan weer bij de marine. Oh. Dat is heel wat oors. Dat is heel wat anders, ja. En wat is dan? Bij de marine zat ik op de brug van het schip en daar deed je lichtmorsen seinen en met de vlaggen, maar ook met de marifoon contact zoeken met andere schepen, helikopters, vliegtuigen. Oh. Ja. Ja, Ja, dat is echt heel wat oors. heel wat anders. Ja. Ook heel erg leuk hoor. Maar, Ja, hè? ja. Maar daar woest niet meer in? Dat was niet meer. Nee, ik had heel erg last van heimwee. Oh, ja. Dus dan Dan is dat net handig. is het niet handig als je iedere keer zo lang van huis bent. En wat is uiteindelijk die dream? Dat de mensen me echt wel weten te vinden en eigenlijk wel dat ik door heel Nederland heen kinderen heb lopen in mijn eigen kleding. Dat zou Ja. ik graag willen. Ja. Dus de ambities ben wel groot. De ambities zijn groot, ja. Nou, nog even over jezelf, want wat doe je verder in het leven dan? Ik ben op dit moment in opleiding voor onderwijsassistenten. Ja, zoals je ziet, ik teken wel eens. Maar ja, een kunstenaar die moet natuurlijk ook eten. En ja, je moet natuurlijk ook de huur kunnen betalen en dergelijke. En ik vind het gewoon heel erg leuk om zelfstandig te tekenen, maar dat er niet te veel druk op ligt. Maar wat doe je dan leren? Tekenen of op squallen? Het is eigenlijk de combinatie die het heel mooi maakt. Want uiteindelijk wil ik ook kinderboeken gaan maken. En door de opleiding te volgen van onderwijsassistenten kan ik iedere dag met de kinderen werken waar ik uiteindelijk een boek voor wil maken. Dus hoe mooi is dat? Ja, Dus leuk. ik heb mijn plek hier wel gevonden in Arem. Oh Rob, maar snel rieden. Waar ben je? Jan, Jan. En hoe oud bent Jan? 7. Oké. Hey, wat moest ons Sjenlitten? Dit. En wat is dat? Een Lego. En wat maken ze er dan van? Een politiebureau. Oké. Dat vind je toch wel leuk? Ja. En was letterlijk politie worden? Ja. Ja?
Wat vies er zo leuk aan dan? Om te schieten. Oh, Wij vinden het wel leuk om hier even te wezen. Ja. Maar hij Limo en Kate. Ja, wel. Dat is uw club, Jaske, want wij zijn van Spartacus in Venetië. Ja, wij winnen Limo hier met jongen. En we dachten even een proefritje maar, you know. Ja. En we staan bij het stoplicht. En dan wilden we net meer vooruit en net meer achteruit. Ja, en we zitten in de limo en ik werd op het raam geklappen. Dan zie je het raam naar beneden. Zeiden ze, ja, jullie wiel is afgebroken. Oh, dan staan we net midden in Rotterdam en chill weer oprutsen. Oh, inderdaad. Dat doe je het. Ik ben op het huis van mijn broer passen en we stonden erin. Nou, ik kan wel in adem rennen. Ja. Dus vandaar. Een oude route als er overheen zit. hoe is het hier in Arnhem, jongens? Ja, hartstikke goed. Ja? Ja. Leuk? Ja, leuk. En ben er ook leuke famkes? Jawel. Nou, ik ben Leni. Nou, ik ried hier langs. We zullen de boodschap met een hele. Ik zie de heercaravan. Ik zei, volgens mij maak er maar even in. Want dan kan ik even vertellen dat ik van Slachten hier ben. Daar hebben wij met een prachtig team. Een heel leuk bedrijf voor zorgmeesken. Mensen met geheugenproblematiek. We hebben een leuke horecalocatie. En we hebben een topteam als je al. Dus ik dacht, ik ken alle teams even de groep dan. En ik ken alle meesten van de zware MSC zeggen, ik ben hier. Heer. Maar joh, hier een tip. Nee, ik heb geen tip. Ja, wie een tip? Want wie het secretaire, dat wie die? Ja, wie hem zwaar. Ja, Ja, hier nog meer cameravrees. ja nou ik. En het gaat dan over die huid, hè? Oh ja, die moeten erop en hè, Lo? Ja, toch? Nou, goeie meneer Van Ays. Nou, kom erin. Ja? Ja. Nou, dat is aardig. Kom erin. Ja, nou, kom je. Daar kom je in bij. Nou, is die niet maar die caravan? Ja, dat is ja. Nou, kom verder. Ik ben hier 54 jaar in het huis, dus ik heb het een voor mooi maken. Ik weet natuurlijk wel het een voor. Wat is Arnhem voor dorp? Arnhem is een sportief dorp. Een dikke toer inwoners. En ja, die is nog een hele goede bloeiende vereniging. We hebben dus de Aaste Keersclub, daar ben ik Towie voorzitter geweest. Dat is mijn laatste job hier. En die keersvereniging bestaat al zo'n 24 jaar. Ik ken iedereen, alleen de nieuwe mensen, die ken ik net al hier. Dat is logisch. Maar verder dan is dat een heel plezierig dorp, heel plezierig wijn. En dat is prachtig, ja, absoluut. We hebben hier nogal wat trofeeën en zo van de jacht, is dat? De vos? Die Volkszelfsketten, die komt hier de mais in Pingem. Die staat op een boomschors van kersenhout. En Ja. toch heel nog vaak? Ja, we hebben december, dus de jacht is van 15 augustus tot 21 januari. Je mag nu nog jerken zitten. En hazentijd is voorbij, dat is ongeveer 10 weken. En dan binnen wij wel 20 keer op hazen, want we hebben een heel groot veld. We hebben dus een hele hoop mensen gezongen hier in de stad. Hoe griezelig negatief doen, maar die weten echt net wat jacht echt is. Want jacht is net echt deze zitten en de boezen voor patronen, dat weet ik al eerder. Jacht is echt zorgvuldig en verantwoord omgaan met de natuur. Nou, ik heb heel veel in de sport hier. Ik heb 4 jaar in het Friesland voetbal, dus ik kon heel goed rijden. Ja, ik heb 24 jaar de club getraind. Ik ben een eerlid. Van de voetbalbond ben ik onderscheiden, van de keersbond, ik heb van de koningin. Ja, ik heb een hele hoop dingen en dat had me schijnbaar gewaardeerd. En ik heb alles wat ik dingen met plezier doe. Ik heb een zeer opgewekte aard, ik ben heel positief, ik ben altijd heel blij. Alleen nou, omdat het vetjes net met jongens verdrietig. Ja. Ja. En dat zal altijd zo blijven met die daar. Ja, hè? Ja. Ze is 22 geworden, we in 50 getrouwd hebben we gevierd, in het 56 jaar is overleden, ja. Dat is nu zo'n april 4 juli. Ik vertel haar vaak wat ik doe, ik praat vaak tegen haar omdat dat mijn aanleiding is. Ik zeur vaak groen en dan kan ik me wel even rustig delen. Maar het zal altijd zo blijven. Het verhaal van een plakje, het verhaal van sliet dat net? Nee, dat is bij mij net onder water. Nee, dat is net onder water, elke dag hetzelfde. Ja, en dat zullen we met deze blijven. Hier zit de urn
Altijd het kerstje erbij, hè. Dat heb ik dan, jongens zet ik dat altijd op. Ja. Ja. Mooi hoor. Ja. Zo. Hier staan ik al die foto's, die ben wij te jaren, dit wie ze en dat wie ze. Zij is overal in het huis, hè? Ja. Ik zeg eigenlijk nooit meer dat ik naar huis ga, ik zeg altijd ik ga naar de foto's. En ze altijd zo, altijd bij elkaar, altijd in elkaar om, altijd zijn rest. Altijd, ja, geweldig. Ja. En daar zit ik een prachtige oorkonde die ze schreeuwen had, die. Heb je hem lezen? Kun je hem voorlezen? Mijn leer Johannes, van 20 mei, 97. Mijn leer Johannes, du bent het beste wat op mijn paard kwam, du bent de leerste en de sterkste, du kent je maatjes, zonder dat je kennen ben ik niet. Maar je leven, dat ken ik verder. Net ien op de aarde kan me dat aannemen. Ik heb grote bewondering voor die, als je met alle dingen omgaan kunt. Als ik dit schreeuw, ga ik de trainen in eigen om de dingen die het inbreuk doen. Maar uw leven staat boven alles. 33 jaar is net niks. Uw leven is net hetzelfde als 33 jaar verlien. Ik ben voor die nog altijd dezelfde zwarte vampje uit Aartje uit de Bosk. Ik hoop je dat wij nog hier lang genieten kunnen, moois ben en bens ben. Paken bij precies. Die vetje. Ja. Ja. Mooi hè? Ja, prachtig. Ja. Wie een grote leefde. Grote liefde.